Grace, maandag 9 november, 1 uur nachts. Een tijdstip dat elke niet een lever sliept. Daar sladen zo'n 120 gitaristen en bassisten uit het hele land haar een apparatuur in 2 touringcars. Ze zullen vannacht op weg naar Berlijn. We wonen met 206 gitaristen naar Berlijn toe, om daar een mur van geluid te zetten. De 206 krijgen het helft, we beginnen met 180 man heen. Het idee was eigenlijk dat omdat er 206 slachtoffers van zijn, toen als meesten moeten vluchten naar de murren, moeten we voor iedere persoon een gitarist zetten. Dat is nou eigenlijk nog steeds hetzelfde, alleen ben ietsje minder worden. En we doen een herdenking in geluid in plaats van in stilte. En dat is positiever, zeg maar. En dat doen we in stralen. Het is 9 november 1989 wanneer de Berlijnse muren na 28 uur sloopt wordt. De wraak verroren op die memorabele nacht. Jarenlang stier deze muren symbool van de Koude Oorlog tussen Oost en West. Een skiering die een soort leed veroorzaakt heeft. Nevens de officiële bron binnen er in totaal 206 mensen omkwamen tijdens vlechtacties bij de Berlijnse muren. Ik vind Berlijn een hele mooie stad en ik hou van gitaarspelen. En al die dingen die kwamen in één keer samen en ik denk, nou, ik ga mee. Waarom ik meedoe? Ik denk dat je dat vaker gehoord hebt, omdat het een uniek evenement is, denk ik. Heel emotioneel. De sfeer is goed. We zitten onder de booms van Berenburg, dus dat is geweldig. Want de Peerhoek is helemaal te gaan. Achterhoek is nog te gaan. Dat sliepen zal heel moeilijk worden. Maar we gaan er gewoon voor. Berlijn, haatstad van Duitsland. Een stad dat amper nog wat te zien is van de jarenlange ellende die de jaargeschiedenis tussen Oost en West veroorzaken. De peerstikjes van de Berlijnse muren die er nog oer binnen worden nou gebruikt als monument. Het strijdbeeld wordt op deze dag benamen bepaald door een soort politie, beveiliging en passen. Het is exact 20 jaar na de val en daarom zocht de hele vrouw het weer om. Alle egen binnen ruchten op Berlijn. Een massale betinkingsceremonie verroert het gebied rond de Brandenburger Tor dat toch in een gekke huis. Een groot contrast met het Mauerpark, het plak dat de Wall of Sound aanst plak financieel. Maar wanneer de snarenplukkers uit Nederland aankomen, is die rest dikwijls ik oer. Hoe is het gaan vannacht? Ja, een prachtige trip. Echt gezellig. Zwierendober. Ja, het was zwier, maar... Hebben we slept? Een beetje 2 weken of samen. Ja, voor mij vinden wij de laatste niet nog lekker beginnen. Dus, Oké, nou ga je hem volhouden dan? voor het bier. Is Jim hele initiatief nou eigenlijk belutsen in officiële gebeurtenissen die je joert in Berlijn? Ja, we staan op de kalender van de gebeurtenis. Komt Angela Merkel juist dan nog even zien? Dat weet ik net, maar het is niet zo ver weg geloof ik wat zij doet. Een paar 100 meter hoorde ik vanochtend van het park begin. Oké. Misschien komt ze wel even kijken. Het grootste pad van de gitaristen komt uit Nederland, maar er doen ik een paar Duitse deelnemers mee. I think it's great, especially that it's Dutch people doing this here in Germany. So to help Germans maybe to remind and build maybe a magical day for this, what happened 20 years ago, to commemorate it. Wat leuk, jij speelt dan het hoge, het lage. Ja, ik en wij doen lijn op het eind. Bam, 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 bam. Het initiatief van de Berlin Wall of Sound komt van de 4 leden van de Friese metalband Noir. Een jaar hier binnen ze dwaande west met de tarierings van dit barren. Nou is dit een heel opvallend initiatief, maar is het stiekem ook net een beetje bedoeld om je eigen band op de kaart te zetten? We hebben daar wel bewust voor gekozen om dat noir wel zo vol mogelijk op de achtergrond te houden. Dus het net te vol te nemen en net bijvoorbeeld op het shirt noir te zetten, omdat het gewoon een heel gevoelig ding is. Wij organiseren wel de Berlin Wall of Sound. En dat ben wel leden van Noir die dat doen. We lezen net de nadruk erop dat het van Noir doen wordt.
Elke bassist of gitarist kon hem voor deze muzikale moeren aanmelden. Via een instructiefilmpje op YouTube konden de deelnemers thuis haar partijen nu studeren. Partijen van een nummer van zo'n 6 minuten dat toch de jongens van Noir speciaal voor dit evenement schreeuwen waard. We zijn begonnen met schrijven met het achterhoofd van het gaat over de Berlijnse muur, het gaat over mensen die zijn omgekomen. Het moet een herdenking zijn. Elke gitarist staat opgesteld voor één persoon die is omgekomen. Daarmee in het achterhoofd zijn we begonnen te schrijven en daar is een drieluik uit voortgekomen die het ontstaan, bestaan en de val van de muur symboliseert. We just came by here. We are on a walk for a cafe and we are surprised to see all these guys here. So we thought we will see the Chancellor here, but it's not the Chancellor, it's some Dutch guitar players. Ja, ik jette van het initiatief en ik dacht meer, ja, daar wil ik bij wezen. Eigenlijk ging ik een moment twijfelen, het lijkt me zo leuk. Well, I think it's great that even people from Netherlands come to celebrate with us and show what they're thinking about this event. Ik vond het een prachtig project, vond het heel mooi. De muziek was niet altijd even goed georchestreerd, maar ik ken volgens mij ook niet met zoveel mensen, maar ik vond het een uniek initiatief. Nou jongens, en jullie werk, je zei een hele minuut voorbij. Hoe is het gaan? Ja, super vet. ja, te gek. Ik kan er niks anders over zeggen. Super tof. Echt heel indrukwekkend. Hoe ga je hem deze dag nou beleven? Ja, eigenlijk wel een beetje een roes. En ik vind het eigenlijk wel een beetje apart dat het nou voorbij is. Want hij is hier bezig dus inderdaad en de laatste paar weken eigenlijk niks oors meer, alles aan de kantlijn. En nu is 6 minuten en nu is het voorbij. Ja.